Het is hier knap waar, maar het evenementenplein onder de Boerenstreek het vooral leeg. Echte attracties binnen hier net meer. Maar dat verhoort, want mandje gaat de eerste peel van een nieuw klimcentrum de groen in. We hebben hier mooie puntjes in de groen staan. En dan gaan we 8 meter die kant uit. Hier hebben we weer een puntje in de groen staan. En vervolgens 10 meter die kant uit. Het nieuwe gebouw kost het een peer ton en moet in juli opleveren worden, zodat het al in de komende decembervakantie gebruikt worden kan. Het gebouw wordt verbonden aan het klimcircuit in de Bosk van Appelskeer. Als je van de eerste verdieping rent een breg het bos in en dan komen we bij het klimbos wat we al fjouwen hier in het bos hebben. Het klimmen zit de laatste tijd in de lift in Appelskeer. De jongens van Outdoor bouwen dit hier een eigen klimtour. Van Takkenmier binnen er weer oren ambities. Ja, achter u zit de Bosbergtour, daar willen we graag ik nog een verbinding naar Maaitje. Dus dan hebben we van de ene tour naar de Orentour kunnen we dan klimmen. En dat is, als we dat realiseerd hebben, dan is het klimbos is clear. En dan moeten we zien wat voor nieuwe plannen we dan weer verzinnen.